mij verlost de zee is een initiatief om de kust mij enorm skiën te meiden. Maar goed, doe mij verlost de zee. Hier op die zeepiek. En dat is het Roptagemaal. Ja, het Roptagemaal. Ja, en deze doe mee verloste zeebak die zit. Deze is niet per se van doe mee verloste zee, denk ik. Maar deze bak zit aardig vol. Dus nou, in die dag. Een half uurtje. Een uurtje of zo bezig ben, een kwartier. Verzamelingetje. Ja. Vetters. Ik denk dat je waarschijnlijk de helft niet kunt verstaan omdat er weer zo'n wapper in de microfoon zit. Misschien zo gaan staan, verstaan jullie zo? Verstaan jullie maar zo, zeg eens wat. Een ballon, leuk hè? En wat hangt er aan? Een dode vogel. Leuk hè ballonnen, leuk hè?